Het is net samen een paar verhuisdozen inpakken in het provinciehuis. Het gaat om een gigantische operatie. Even een paar cijfers. Er moeten 4.000 verhuisdozen en dossierbakken inpakt worden. 350 bureaus stwollen, 144 bureaus, 180 kosten, 400 vergaderstwollen en zelfs met een 900 ambtenars ook mee. 4 jaar lang ziet een ambtenars achter haar bureau aan de Snitse trekwij. In de tussentijd werd het botverraderde provinciehuis aan het Twabaksmerk hielendal verbouwd. Het tijdelijk werkplak had lang net Elsenien goed voldiend, zo blijkt het nog eens. Dit gebouw is ook niet echt geschikt voor om hier als ambtenaar te zitten. Dus we zijn blij dat we hierbij toch wel binnen. Ja, wat mist nou je? Nou, het is vooral gewoon het plak. Hè. Het zijn hele lege plafonds. De klimaatbeheersing is heel slecht te sailleren. Dus er zijn echt een grote klachten. Hè. Ik van mensen die normaal nooit klagen. Dus we zijn blij dat we op een betere plek komen te zitten. Met 4 verhuiswijnen en 10-tal meiwerkers maakt de verhuizerij in 4 dagen klaar wezen. Een heel soort wordt inpakken, een heel soort inladen en een heel soort uitpakken. Gewoon zonder er in het vooral van zwitten. Het verhuisbedrijf is lijkt wel uit te schroeven met zijn grote opdracht. Het is een hele mooie klus. Dit soort klussen hebben we eigenlijk net zo vaak in Friesland überhaupt net. En dit is voor ons bedrijf een van de grootste klussen in de skiernis. Ja. En is het dan een van de dreigste klussen, omdat het zo veelomvattend is? Het is wel een hele dreige klus, maar we hebben heel volle tijd, ongeveer 120, 140 uur in de voorbereiding stutsen. En daardoor rent het nou gewoon goed. Kunnen we het aan. Het provinciehuis aan het Twabaksmerk wie een gebouw met allerlei gongen en gonkjes. In groot doolhof en net praktisch meer om in te werken. Dat is de Aran 2 hier bot verloren. Het is een open gebouw geworden met een combinatie van oud en nij. Deputaire Tineke Schokker zocht het 80 miljoen euro verder hielendal zitten. Ook al krimpt de organisatie behoorlijk in de toekomst. Nou, dan is het gebouw heel goed in deel te verhuren. Dus dat is echt geen probleem dan. Helemaal op anticiperen. Nou, ja, er is bewust keuze van een gebouw, want je weet als oerheid mag je altijd flexibel wezen. Dus dat gebouw is echt zo dat heel goed van een part verhuurd worden kan. De ambtenaren moeten nog even wachten voordat ze haar nieuwe werkplek testen kennen. Morgen en vreed moeten ze thuiswerken of haar zijn teamdag. Manje kennen ze dan echt los. De officiële opening is begin om hier.